In 2020 kwam ik op het idee om het Noord-Nederlands Trein- en Trammuseum te helpen met de verloren inkomsten. Het idee omvat het volgende. Ik begin een logies-ontbijt, in de volksmond bekend als bed and breakfast. Uiteraard niet zomaar een aangenaam verblijf tussen de boeren en weilanden, maar één met een spoorthema, op slechts 1 kilometer afstand van het Noord-Nederlands Trein- en Trammuseum. Het begon met de aanschaf en plaatsing van een automatische knipperlichtinstallatie. Eigenlijk had dit gevaarte bij het museum moeten staan, maar toen was al duidelijk dat het museum geen budget meer had om dergelijke objecten aan te kopen.